In hoeverre is Zeeland bezig met het coronavirus? Het is woensdag 26 februari. Dit is Zeeland Nu. Geen paniek, maar mondkapjes moeilijk te krijgen. Ziekenhuis Zorgzaam onterecht negatief beoordeeld. En een bijzonder Zeeuws kampioenschap. Dag dames en heren. Er komen steeds meer besmettingen van het coronavirus bij in Europa. De hele dag volgen nieuwsberichten elkaar op. Nederland blijft vooralsnog buiten schot. En de Zeeuwen, blijven die nuchter als ze zijn? In hoeverre is Zeeland bezig met het coronavirus? We hebben heel wat mensen gesproken vandaag en één ding weten we nu al zeker. De mensen in onze provincie laten zich niet gek maken. Er is tenslotte in Nederland nog steeds geen ziektegeval geconstateerd. En toch heeft de wereldwijde coronacrisis gevolgen ook voor Zeeland. Bij apothekers en bouwmarkten bijvoorbeeld melden zich mensen om een mondkapje te kopen. Apothekers laten al weten dat ze niet meer voorradig zijn. We spraken ook een apotheker die zegt: koop zo'n mondkapje niet, want dat is toch maar een vorm van schijnveiligheid. Er zijn ook nog andere gevolgen. Je zult maar een tijd geleden een reisje naar Disneyland geboekt hebben in Parijs met je gezin. En morgen zou je moeten gaan. Wat doe je dan? Blijf je thuis? Toch maar mondkapjes meenemen met al die nationaliteit in het park? Daar zijn veel vragen over. Ik moet wel zeggen dat de offertes die we nu uit hebben staan, dat ik van sommige klanten terugkrijg van we wachten heel even hoe zich dit verder gaat ontwikkelen. Er zijn ook gevolgen voor de import vanuit China. Knoflook bijvoorbeeld komt daar heel veel vandaan, maar die aanvoer stokt. De koelcellen bij deze Zeeuwse importeur zijn dan ook leeg. U kunt zelf nu zien hoe ernstig de situatie is van de voorraden in Europa. Dit staat normaliter helemaal vol. Wat nu te doen om te voorkomen dat je ziek wordt, dat zijn in feite dezelfde tips als bij de uitbraak van een griepvirus. Was wat vaker je handen, gebruik ontsmettingsmiddel. Als je moet hoesten, hoest in je elleboog. En let een beetje op bij contact met andere mensen die ziek zijn. De inspectie Gezondheidszorg geeft ziekenhuis Zorgzaam onterecht een slechte naam. Dat concludeert Omroep Zeeland na onderzoek. In een rapport schrijft de inspectie dat het sterftecijfer na een hartinfarct te hoog is. Maar de inspectie baseert zich daarbij op onvolledige cijfers. In het rapport Terugkoppeling Indicatoren schrijft de inspectie Gezondheidszorg dat de ziekenhuissterfte na een dotterbehandeling bij ziekenhuis Zorgzaam al 4 jaar achter elkaar bovengemiddeld hoog is. De inspectie gaat hierover in gesprek met het ziekenhuis. Hoe je het ook went of keert, onze goede naam is hier wel mee in het geding. Dat er op deze manier over het ziekenhuis wordt gerapporteerd is een onaangename verrassing. Het dottercentrum is de trots van ziekenhuis Zorgzaam. Trots omdat we hier de mensen zaken kunnen leveren die eigenlijk alleen maar in hele grote ziekenhuizen geleverd kunnen worden. Wat is het geval? Van de 200 acute patiënten met een hartinfarct zijn er 8 patiënten die het niet redden. Dat is iets meer dan het landelijke gemiddelde. De inspectie vindt dat verontrustend, maar die houdt geen rekening met andere factoren, aldus ziekenhuis Zorgzaam. Dat is in eerste instantie toch wel de reisafstand. In Zeeland zijn de afstanden relatief veel groter dan in de rest van Nederland. Als je in Rotterdam woont, dan ben je 1-2 kilometer terwijl een ziekenhuis. Hier is het niet vreemd om afstanden van 50, 60 kilometer af te moeten leggen. Niet alleen de afstanden zijn een factor. De cardiologen van Zorgzaam krijgen ook veel meer 80-plussers op de operatietafel. De bevolking in Zeeland is gemiddeld veel ouder dan in de rest van Nederland. En dan speelt ook de volksaard nog een rol. Een Zeeuw die trekt niet zo snel aan de bel. Die hebben zoiets van, het is vanzelf gekomen, het gaat vanzelf wel weg. Maar dat is natuurlijk niet altijd zo. Dus voordat je dan de hulpdiensten gewaarschuwd hebt, gaat er ook alweer tijd overheen. Wat leidt tot meer schade en die schade leidt tot iets minder overlevingskansen. En dat de sterftecijfers van Zorgzaam niet te hoog zijn, blijkt ook uit de rapporten van de Nederlandse Hartregistratie, de kwaliteitswaakhond van de cardiologie in Nederland. Hierin presteert Zorgzaam wel goed. Er is dan ook wel rekening gehouden met de conditie van patiënten. Bijvoorbeeld dat patiënten ouder zijn gemiddeld of bijvoorbeeld behandel je meer mensen met diabetes. En die factoren hebben een invloed op de prognose van de behandeling.
Daarom zouden ze meegenomen moeten worden als je naar behandelingen kijkt. Ja, idealiter wel. Het kritische rapport van de inspectie zegt dat er hier iets aan de hand is in het Dottercentrum. Maar dat klopt niet als je beter kijkt. Niemand die machtige inspectie voor het hoofd wil stoten. Maar ondertussen is er natuurlijk flink kritiek. Want die simpele rekenmethodes van de inspectie die geven hier het ziekenhuis onterecht een slechte naam. In januari is in Zeeland een record aantal huizen verkocht. Sinds er cijfers over worden bijgehouden zijn er nooit eerder zoveel woningen verkocht in de eerste maand van het jaar. En januari is normaal gezien de slechtste maand qua huizenverkoop. Maar dit jaar werden er 511 huizen verkocht en dat is zelfs meer dan het maandgemiddelde van 2019. Een verklaring voor het hoge cijfer wordt niet gegeven. Een toiletgebouw aan het einde van de Strandweg op de Grevelingendam is door brand verwoest. Het is het tweede toiletgebouw in een jaar tijd dat in vlammen opgaat, vermoedelijk door brandstichting. In het stenen gebouw zaten ook omkleedruimtes en een buitendouche. Of er een nieuw gebouw wordt neergezet is maar de vraag. Dat kost meer dan €20.000. En bovendien begint het broedseizoen al bijna. En dan mag er een poosje helemaal niets gebouwd worden. We kennen het nog allemaal van de gymlessen van vroeger, apenkooien. Vandaag was in Oostkapelle het Zeeuws kampioenschap apenkooi. Daar deden zo'n 100 kinderen aan mee. En die moesten zorgen dat ze niet afgetikt werden of op de vloer kwamen. Ik ben steeds afgetikt. Ja. Springen en rennen. Het is gewoon heel leuk. Wat doe je als tikker? Ja, gewoon heel snel achter de anderen aanrennen. Even leek het erop dat het hele kampioenschap niet door zou gaan. Dit weekend hadden zich nog maar 3 teams aangemeld. Maar daar kwam op het laatste moment verandering in. 3 aanmeldingen kunnen we niet mee spelen. En toen zaterdag kwamen er nog 9 aanmeldingen bij, zondag nog 2. Dus toen hadden we 14 teams, dus ja, dan kan je spelen. En uiteindelijk werd de dag zo succesvol dat ze hem volgend jaar nog een keer willen organiseren. Ze is nog maar 2, maar nu al ambassadeur en gezicht van een Amerikaans fietsenmerk. Bente uit Middelburg is gek op haar loopfietsje. Haar moeder maakt filmpjes en foto's van haar voor op de sociale mediapagina's van het merk, om wereldwijd te laten zien wat peuters allemaal kunnen met een loopfiets. Kijk. Ja! Ze vindt het fantastisch. Ik moet zeggen dat we de kinderwagen niet meer gebruiken sinds we die fiets hebben. Het eerste wat ze roept als we bij de deur staan is fietsen, fietsen. En ja, eigenlijk kunnen alle ritjes wel zo'n beetje mee. Bente wilde leren fietsen vanwege haar oudere broer. Ze rent altijd achter de broer aan en nou ja, die is 5, die kan fietsen. Dat wil ze ook heel graag. Daar klimt ze continu op zijn fiets. Dus wat dat betreft dacht ik, nou weet je, misschien dat zo'n loopfiets dan een mooie tussenoplossing is voor als ze nog niet kan fietsen. En dat ze dan wel een beetje het idee heeft dat ze mee kan doen. Dat maakt het lopen met de hond ook meteen een stukje leuker. De een op een gewone fiets, de ander op een loopfiets. En ze zijn allebei hartstikke enthousiast om nog eens een rondje verder te gaan. Of eens een ander stukje te lopen. Of naar het bos te gaan of over het strand. Bente gaat als een speer en is een echte waaghals. Ze probeert zelf ook over grind heen te fietsen. En, nou ja, ze heeft al een keer geprobeerd om over een heel laag muurtje te gaan. Maar ja, dat gaat lopend al lastig. Ze laat staan met zo'n loopfiets. Maar ze probeert er zelf ook van alles mee en dat vind ik echt wel heel tof. Haar moeder maakt er regelmatig foto's en filmpjes van, want dat hoort bij het ambassadeurschap. Ze wordt in principe een jaar lang gevolgd en jij wordt geacht om Strider een beetje van informatie te voorzien. Van hoe gaat dat nou met zo'n kind? En ja, als je wat leuke foto's en filmpjes hebt, dan stuur je het op. En ja, dat is een beetje zo, zoals ze het willen aanvliegen, zal ik maar zeggen. De beelden komen er wel op social media en zullen daar ook wel een post blijven staan. Maar Caroline verwacht dat dit later geen vervelende consequenties heeft. Nee, ja, hoe kan je met een loopfiets gepest worden, denk ik dan, later. Nee, daar ben ik niet bang voor. Je hebt ook zelf in de hand wat je natuurlijk naar hun toe doorstuurt uiteindelijk. In april mag Bente strijden om de titel Nationale Strider Cup. En dan maar hopen dat ze niet afgeleid wordt door de omgeving. Poes. Kijk. Kijk. Kijk.
De Zuidwellebrug in Zierikzee is een van de weinige bruggen in Nederland die rijksmonument zijn. Maar de eeuwenoude brug is er zo slecht aan toe dat het niet meer veilig was om er overheen te gaan. Sinds oktober is hij dicht en in april begint de renovatie. Een grondige deze keer. Je ziet op dit panorama van Zierikzee, dat is uit 1656. Dan zie je helemaal in het hoekje de brug, de Zuidwellebrug. En dan zie je dus ook dat die nog van hout is, met een ophaalmechanisme. En de eerste afbeelding waarop je die stenen brug kan zien, komt uit de beroemde kroniek van Smallegangen. 1696 is dat. En dan zie je dat de bovenkant nog wel van hout is uitgevoerd, maar dat de pijlers echt van steen zijn. Dit is een prentje uit 1750. En dan zie je dus ook heel duidelijk dat het een stenen brug is met bogen. Dus, en in 1784 is de brug echt gebouwd. En dat zie je hier ook in de stadsrekeningen, waarbij dus een overzicht wordt gegeven van de ontvangsten, maar vooral de uitgaven die de stad heeft gedaan. En dan zie je dus dat Martinus Fernambouc betaald krijgt en Marinus Lookman krijgt betaald voor het daadwerkelijke bouwen van de brug. En dit is dus de afrekening ervan hoeveel het gekost heeft. Maar naarmate het motorisch verkeer toenam en over die brug denderde, zag je de brug ook heel snel achteruit gaan. En dan zie je ook aan de kleine fotootjes hier dat het steenwerk letterlijk eruit viel. Dus ze waren genoodzaakt om de brug te restaureren. De ramp van 1953 kwam er tussendoor en dat heeft wat vertraging opgeleverd. Het is in 1955 helemaal netjes opgeleverd. Uiteindelijk is het in 1997 nog een keer gerestaureerd en eigenlijk is het nu weer nodig. Dus, De bedoeling was om in 2018 het Rijksmonument weer op te knappen. Mede door de stikstofcrisis beginnen die werkzaamheden pas dit jaar, in april. De restauratie kost ruim €1 miljoen, grotendeels betaald door de provincie. Het wordt een hele ingrijpende restauratie naar mijn weten. Het is niet zoals in de jaren 50 en in de jaren 90 waarbij het meer oplappen is. Nu wordt het echt een damwand geslagen zodat het helemaal droog gepompt kan worden. Zodat het echt tot aan het fundament gerestaureerd kan worden. Maar wat is er nou eigenlijk misgegaan voor die brug? Die brug is natuurlijk eind 18e eeuw gebouwd. Dus eigenlijk alleen maar bestemd voor de wandelaars en paard en wagen. En zo'n 18e eeuwse stenen brug is eigenlijk niet bedoeld voor het zware verkeer dat hier overheen denderde. Dus dat is echt fataal geworden eigenlijk voor de brug. Is de brug het waard om te restaureren? Nou, volgens mij eigenlijk wel. Ja, het is een hele bijzondere brug, zeker voor Schouwen-Duiveland. Er zijn niet heel veel van dit soort oude bruggen. En als je kijkt in Nederland zijn er weinig bruggen die echt deze status als rijksmonument hebben. Dus voor mij is het zeker waard om de brug goed te restaureren, zodat hij er weer eeuwen tegenaan kan. Ja. Maar dan zonder zwaar verkeer? Zonder zwaar verkeer. Dat lijkt me wel duidelijk na al die keren dat het mis is gegaan. Regelmatig donkere luchten vandaag en dan wist je wel hoe laat het was. Dan kwam er een bui, af en toe met hagel. Het was best fris, 4 tot 5 graden met een koude wind. Morgenochtend flinke periode met regen en dat gaat mogelijk over in sneeuw. En ook de dagen erna komen we niet van die regen af. Na Zeeland nu, nieuwe Zeeuwen. Vluchtelingen zijn 2 jaar lang gevolgd. Hereniging met de rest van het gezin duurt vaak lang voor de meesten. En als het dan eindelijk zover is... Ja, dat is nu hier op Omroep Zeeland. Want we zijn aan het einde van Zeeland nu. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot later.